zijn 9 uur de kant op gegaan, we zijn 10 uur ongeveer begonnen. We moesten een beetje opbouwen. Alles hebben we klaarzetten, dus vanaf 10 uur ongeveer. Ja. En hoe lang moet het nog trokken? 4, 5 uur, dan is het wel mooi geweest, denk ik. En dan hebben we even douchen en dan hebben we even bij iemand zitten. Dan gaan we gezellig. Ja. En nou, je hebt hier al je netjes vormen waar. En klein werk naar wat eten tabedeelt, want het is hartstikke stief, hè? Ja, zeker. Er komt zo meteen iemand langs met een van onze moeders met een grote pan macaroni. Dus dat is altijd goed. Het wordt goed voor ons verzorgd. Zeker. Oké, en dit is een vriendelijke groep die hier wel kosteert? Ja, zeker. We zijn allemaal bekend bij elkaar, we zitten altijd met elkaar. En ook een paar van die vriendinnen zijn er nu bij. Dus dat is wel hartstikke leuk. Ja, zeker.